Misschien wist je het niet en als je het niet wist, dan heb ik nu je S gesaved, want aanstaande zondag is het moederdag. De meest belangrijke persoon in je leven, toch? Na je PlayStation 5 natuurlijk. Anyway, het leek me leuk om ter ere van jouw moeder een item te maken over wat nou het meest stoere, toffe, wrede, leuke, mooie, interessante, meest spectaculaire vrouwelijke karakter is die wij in een game zijn tegengekomen, waarmee wij hebben mogen spelen. Het is allemaal een beetje gevaarlijk om dat in woorden uit te drukken, want voor je het weet zeg je weer iets meer. Maar het gaat erom, wat is ons favoriete vrouwelijke karakter? En de redacteuren zijn natuurlijk weer helemaal losgegaan hierop. Jawel, ik werd een beetje geconfronteerd met mezelf, want eigenlijk toen ik na ging denken over, ja, wat is nou mijn favoriete vrouwelijke gamekarakter, kwam ik uit bij, ja, wie heeft er nou het mooiste haar? En nou, dan ga je automatisch naar Aloy toe. Prachtig hoe die haren wapperden in de wind. Daar heb ik echt zeer van genoten. Maar er was één vrouw die mijn voorliefde voor flapperend haar toch al wel wat eerder heeft gewekt. Namelijk bij Heavenly Sword. En dat was Naruko. Nee, Nariko. Nariko heet ze. Dat zegt ook alweer over hoeveel ik hierover na heb gedacht. Nariko, die had van die prachtige rode haren. En die had een hemels zwaard waarmee ze iedereen in 3 mogelijke aanvallen helemaal kort en klein sloeg. Dus dat is misschien wel mijn favoriete vrouwelijke karakter ooit, als het natuurlijk gaat om het visuele aspect. Maar zo makkelijk ben ik niet. Nee, ze had namelijk ook een poesemevrouwtje, die heette Kai. Dat was een vriendinnetje van Nariko en die miauwde. Dat is ook niet per se het beste. Ja, ter ere van Moederdag gaan we het eens even goed hebben over vrouwelijke characters of vrouwen in games. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb voordat we dit item gingen opnemen, heb ik even naar de lijstjes gekeken. Elke website in de geschiedenis van gaming websites heeft wel een top 50 beste vrouwen in videogames of een top 20. En al je usual suspects staan erin, van een Zelda tot een Lara Croft tot een Samus, tot noem maar op. Grappig genoeg, de persoon of personen. Eigenlijk, ik ga het namelijk over een game hebben, niet per se over één persoon. Die bij mij op een hele rare manier bovenaan mijn lijstje staan. Dat zijn de dames in de Borderlands franchise. En die heb ik nergens zien terugkomen. Dat is denk ik deels doordat er niet heel specifiek op één vrouw wordt ingezoomd tijdens een deel van Borderlands. Maar je hebt de Moxies, je hebt de Patricia Tannis, je hebt Tiny Tina, je hebt Lilith, je hebt Maya. En van de laatstgenoemde, daar heb ik eigenlijk onbewust mijn beste herinneringen aan. Want ik speelde Borderlands 2 altijd met de Siren, altijd met Maya. En er was iets buiten alleen haar skillset om, wat haar gewoon automatisch een stukje toffer maakte dan de andere playable characters in die game. Waardoor ik gewoon met heel veel plezier ook die game heb gespeeld. Buiten dus alleen dat hele plaatje van haar om, was het sowieso natuurlijk een geweldige game. Maar ja, ik weet niet man, de vrouwen in Borderlands die zijn op een hele subtiele manier gevat en sterk. En soms ook overpowered, want Maya was nou eenmaal een van de sterkste. En de Macromancer die in een latere DLC kwam, was ook gewoon gigantisch sterk. Was ook een dame. Dus ja, dit is niet zozeer eigenlijk mijn ode aan een hele specifieke vrouw in gaming. Maar gewoon een ode aan de dames in Borderlands die het gewoon gezamenlijk buiten het altijd al leuke verhaal en de leuke ervaring om gewoon net even dat kleine beetje vet te maken. Want het zijn gewoon allemaal fucking badasses. Dus waar kwam ik uiteindelijk op uit, eigenlijk lang verhaal kort, is dat ik nadacht, Uncharted Lost Legacy. Dat is natuurlijk, nou, het begon als DLC van Uncharted 4. Maar het werd eigenlijk een standalone game. En ik vind die game stiekem misschien wel vetter dan dat ik Uncharted 4 vond. En dat is knap, want iedereen dacht altijd, denk je Uncharted, dan denk je Tom Holland. Maar door deze game dachten we dat niet meer. Namelijk Chloe, Fraser en Nadine. Twee vrouwelijke hoofdpersonages die hun mannetje of hun vrouwtje stonden eigenlijk. Ja, waarom waren ze zo vet? Dat weet ik eigenlijk niet. Het waren gewoon stoere vrouwen die zich staande hielden in de wereld. En daar werd niet zoveel poespas omheen gebracht. Het waren gewoon, ja, twee thieves die zoals thieves dat doen.
niet echt eer hadden, maar tegelijkertijd een soort haat-liefde relatie met elkaar hadden die mij die hele game geboeid hielden. En dat had ik dus niet verwacht, want ik had verwacht dat Uncharted eigenlijk niet staande zou blijven zonder Nathan Drake. En dat is natuurlijk heel fout van mij dat ik dat dacht, want twee vrouwen kunnen die franchise ook gewoon dragen. Eén vrouw trouwens ook, laat daar geen misverstand over staan. En daarom, als ik moet kiezen tussen Chloe en Nadine, kies ik toch voor Nadine, omdat ik die gewoon al wat langer ken. Mijn favoriete vrouwelijke gamecharacter vond ik lastig kiezen. Ik zat te twijfelen tussen een paar. Maar ik heb gekozen voor Gladys van Portal. Ook al is dat niet helemaal echt een mens, maar het is wel een vrouwelijke robot. En ik vind haar gewoon de perfecte combo tussen grappig en evil eigenlijk. Want ze is best wel evil, maar er zit super veel humor in. En vaak mis ik bij vrouwelijke gamecharacters wel een beetje de humor. En die heeft Gladys wel heel erg. De andere opties die ik kon bedenken waren Kerrigan en Sylvanas. Kerrigan van StarCraft en Sylvanas van World of Warcraft. Die eigenlijk allebei een beetje een soortgelijk verhaal hebben, waarbij ze begonnen als good guys, zeg maar. En verdraaid werden naar de slechte kant van het verhaal. Dat zijn gewoon twee hele badass vrouwen. Die vond ik heel vet. Die heel vrouwelijk zijn zonder dat ze hun stoerheid verliezen. Maar ik ben uiteindelijk toch voor Gladys gegaan en daar blijf ik bij. Mijn favoriete vrouwelijke game personage is, tromgeroffel, Elaine Marley. Ken je er nog? Elaine Marley was de tegenspeelster. Eigenlijk niet echt tegenspeelster, maar ze speelde een van de hoofdrollen in Escape from Monkey Island. Samen met Guybrush Threepwood, de held. En zoals je misschien weet, was zij de gouverneur van het eiland. En kon ze al vrij vroeg in de game Guybrush tegen. En krijgen we ook nog de zombie-piraat LeChuck, die eigenlijk wel een oogje op Elaine heeft. En de reden waarom ik haar tof vond, is het sowieso. Ik bedoel, die game is fucking geniaal geschreven. Ik bedoel, Tim Schafer heeft daar echt een meesterwerk afgeleverd. En maar zij was heel erg een team samen met Guybrush Threepwood. Ik kan het niet eens uitspreken. Ze waren heel erg een team met elkaar. En ze waren heel erg gelijk aan elkaar. In hun slimheid. En dat vond ik heel tof. En als je nu veel... Ja, als je nu veel vrouwelijke personages kijkt, dan zijn ze of vrouwen, omdat er politiek correct is om een vrouwelijk hoofdpersonage te hebben. Maar ze voegen allemaal niks toe. Ze zijn inhoudsloos en ze staan een beetje los van hun wereld. Dat vind ik ook heel erg het geval bijvoorbeeld in een New Horizon game. Waar ik het idee heb dat, dat zij een... zij is gewoon een vrouw omdat er een vrouw moest zijn. En het zou net zo dom zijn om een man te nemen omdat er een man moest zijn. Het slaat allemaal nergens op. Maar ja, vroeger, back in the days, waren personages nog gewoon personages in een goed geschreven verhaal. En Monkey Island is daar een schoolvoorbeeld van. En ja, Elaine Marley is mijn favoriete vrouwelijke gamepersonage. Nou, dan kan ik wel een reuze interessant, superlang verhaal lopen ophangen over plusjes en minnetjes van female characters in videogames. Maar het is nergens voor nodig. We weten toch allemaal wie de absolute, onbetwiste, number one female character in videogames is. Ik bedoel, het is niet Samus, het is niet Princess Peach, het is niet Jill Valentine of B2. Het is zelfs niet Bayonetta. Nee, de onbetwiste number one female character in videogames is natuurlijk al decennia lang Lara Croft, onze eigen Tomb Raider. Ze raidt al decennia lang tombs, ze is voor geen vijand bang, ze knalt zichzelf een weg door alles en iedereen heen. Ze is inventief, ze heeft de brains gecombineerd met de body, ze is super atletisch, weet zichzelf uit elke hachelijke situatie te redden, lost puzzels op alsof het niks is. Nee, geen twijfel mogelijk, Lara Croft, de Tomb Raider, is de meest fantastische female character in de geschiedenis van videogames. Period. Ik heb niet heel lang hoeven nadenken over wie je beste vrouwelijke gamepersonage is. Natuurlijk zijn er een aantal honorable mentions. En die komen dan denk ik vooral vanuit mijn jeugd. Games die ik vroeger echt heel veel gespeeld heb, mee opgegroeid ben en natuurlijk een warm plekje in mijn hart hebben. Dus ik moet ze gewoon heel even noemen. Eén daarvan is natuurlijk absoluut Lara Croft. Eerst gespeeld op de PlayStation 1.
Daarna Tomb Raider 2 en later op de PC gespeeld. Hele vette games, toffe main character, maar niet precies waar ik naar zocht. Een andere natuurlijk Jill Valentine, Resident Evil serie. Gruwelijk natuurlijk. En ook voor die tijd vond ik dat best wel eng. En zeker een van de toffe characters uit het Stars Squadron natuurlijk. Maar mijn favoriete game character, die heeft toch heel veel parallellen met een van de filmfranchises die bij mij, ja, een van de hoogste film, een van de hoogst aangeschreven filmgenres en ook franchises zijn. De Alien franchise, misschien ken je het wel. Ripley is daar denk ik in het filmlandschap de allertofste en bruutste, vreedste vrouwelijke protagonist die je maar kan vinden. En daar is een game eigenlijk nagemaakt. Althans, de game is hevig beïnvloed door de film en ook door het karakter Ripley. Ik heb het natuurlijk over Samus. Samus uit de Metroid-serie. Ze maakte haar debuut op de Nintendo in 1987. En eigenlijk het allervetste hieraan was dat je niet eens wist dat het een vrouw was. Je begon de game en je wist eigenlijk alleen dat je de allervreedste en bruutste bounty hunter was in het universum. Met een ongelooflijk cool pak aan. Een soort van halve cyborg, ninja, whatever. En vervolgens ga je die game spelen. En het was echt super, super, super dope natuurlijk. Een van de characters die ook niet zo heel erg veel zegt. We laten heel even het drama van Metroid Other M laten we achter ons. Maar ik vind dat wel sterk en belangrijk voor een karakter in een game. In een game die je toch zelf wil spelen en waar immersie een groot ding is. Vandaar ook de, bijvoorbeeld de Master Chief, die in het verleden deden ze dat beter, dat ook heeft bijvoorbeeld. Dat heb je hier in Metroid ook. En het allervetste daaraan was dus, je speelt gewoon de game. Je komt op een alien planeet. Je overleeft alle trials and tribulations moet ik zeggen. Voor je liggen en vervolgens kom je er pas helemaal op het eind achter dat Samus een vrouw is. Dus genderpolitiek deed er totaal niet toe. Het was een toffe verrassing. Het maakte eigenlijk het karakter alleen maar toffer. Ik besef me nu net dat ik ook mijzelf een vraag stel die ik best wel lastig te beantwoorden vind. En daar moet ik dan wel zeggen dat ik me daar een klein beetje voor schaam. We hebben natuurlijk heel vaak over inclusiviteit en dit en dat allemaal. En ja, je weet hoe wij erover denken. Je moet het gewoon doen. Je moet het niet met je mond beleiden. Je moet het gewoon doen anyway. Maar toen ik echt ging nadenken over wat zijn dan mijn favoriete vrouwelijke characters, toen moest ik wel even heel erg nadenken. En toen werd het bij mij van binnen een klein beetje stil. Ja, Lara Croft. Maar die ga ik niet noemen, want dat is zo fucking standaard. Ik vind het een toffe chick. Maar nee, niet de meest toffe chick waar ik dan ooit een game mee heb gespeeld. Dus ik moest even goed gaan nadenken wie dat dan zou zijn. Nou, daar heb ik even een klein beetje hulp bij gekregen van de firma Google. Echt, wat ik zeg, van, ik schaam me daar ook een beetje voor. Dus misschien maakt dat ook wel duidelijk dat wij in games veel meer toffe vrouwelijke characters nodig hebben. Zodat het allemaal bij mij wat meer naar boven komt. Misschien ligt het ook aan mijzelf. Hey, je weet het altijd, je moet altijd naar jezelf kijken, niet naar de rest van de wereld. Maar toen dacht ik, ik moet gewoon gaan kijken naar wat ik in de realiteit tof vind aan vrouwen. En dan heb ik eigenlijk, kan ik denken in lust. En dat is wat ik mooi vind. Maar niet altijd is dat wat ik mooi vind ook het meest interessant. En ik hoor nu keihard gelach hier vanuit de regieunit, maar dat maakt niet allemaal uit. Maar wat vind ik dan het meest interessant in vrouwen? Wat vind ik om zeg maar echt een leven mee te lijven, om mezelf aan te binden? En ja, dan moet er toch een beetje gelaagdheid in zitten. Ik denk dat dat bij vrouwen die kijken naar mannen, dat mag Shannon dan allemaal gaan vertellen, eigenlijk een beetje hetzelfde is. Je wil iemand hebben die natuurlijk ook gewoon tof uitziet, maar ook, er moet wel wat in zitten, er moet iets intrigerends in zitten. Een beetje een verhaal achter. Het mag voor mij ook wel een klein beetje, er mag ook wel een beetje twisted zijn. Een beetje iets mis zijn in het hoofd, in de hersenpan. Wat het voor mij alleen maar interessanter maakt, omdat bij mijzelf het ook niet helemaal 100% is in mijn hoofd. Toen kwam ik eigenlijk op twee characters uit. Ellie van The Last of Us en Senua van Senua's Sacrifice. Allebei twee dames die, moet je dat zeggen? Hun mannetje, hun vrouwtje staan.
Alles is moeilijk in dit onderwerp, zeg. Maar in ieder geval pittig zijn, niet bang zijn, gewoon voor hun eigen mening staan. Maar aan de andere kant hebben ze ook wel hun twijfels en zit er iets niet helemaal lekker. Ze zijn menselijk. Het zijn gewoon menselijke vrouwen. Vrouwen van vlees en bloed. Ja, en dat vind ik tof. Op een of andere intrigeert mij dat. Maar uiteindelijk heb ik dan toch gekozen voor Senua. En waarom? In The Last of Us 2 zit dus ook dat deel dat je die andere dame speelt. Die stevige tante. En dan kom je er een beetje achter dat niet alles wat die Ellie doet, dat nou even tof is. En dat heeft bij mij wel een klein beetje wat beschadigd. Want ik hou wel van een beetje verknipt, een beetje een twist. Maar ik hou dan weer niet van een kutwijf. En dat was het toch op een gegeven moment wel een beetje in die game. Dus daardoor is zij een klein beetje afgevallen. En blijft voor mij Senua over. Ik vind haar stoer. Ik vind haar aantrekkelijk. Ik vind haar pittig. Ze weet wat ze wil. Ze staat ervoor. En ze gaat gewoon recht op de doel af. Ze is voor de duvel niet bang. En ja, ik vind het hartstikke tof. Ik vind het een toffe chick. En het was weliswaar een korte game. Maar ik hoop straks in Hellblade dat ik nog meer met haar kan gaan spelen. Maar het is wel eigenlijk wel het type vrouwen wat ik heel erg tof vind. In het echt, maar ook in een game.